welkom bij Get Rusty Cars. Ik zit al zo lang met een idee. Ik wil zo graag een keer racecoureur worden. En ja, ik wil gewoon iets van een raceauto bouwen en gewoon lekker daarmee spelen. En een beetje lage instapdrempel, niet te moeilijk. En ik wil het al een hele tijd. En nu is iets van, ja weet je, ik moet het ook gewoon doen. Want het is gewoon lachen, het is gewoon leuk en een beetje fun hebben, een mooi autootje bouwen. En dan kijken, nou, wie weet, ja, word ik ook nog wel goed in racen, wie weet. In Portugal heb je dus van die Parisiërs, zo heet dat. En daar kan je dus heel leuk met gewoon een heel klein autootje, een beetje om pionnen heen, een slalom en een beetje donuts maken. En volgens mij is dat perfect om mee te beginnen. En nu ben ik er dus ook achter gekomen dat mijn opa ook meedeed aan die Parisiërs. Toen ik dat hoorde, dacht ik echt, zie nou wel, het zit gewoon in het bloed. Iets met auto's en racen. En dus moet gewoon in ode aan mijn opa, moet ik gewoon een keer meedoen. En dus ik ga even onderzoeken wat voor auto had hij. Misschien kan ik wel oude foto's vinden. Misschien kan ik ook wel net zo'n auto als hem bouwen, dat zou leuk zijn. Maar eigenlijk wil ik ook vragen van, wat zouden jullie graag zien als raceauto? Moet natuurlijk wel praktisch zijn en ook wel een beetje leuk. Leuke auto. Ik hou niet van suffe auto's. En dus ja, denk mee. Laat een comment achter. En dan kunnen we samen gaan kijken wat het wordt. En ook wat ik jullie wil vragen is, als jullie nou ook willen doneren op onze PayPal donatiepagina. Dan kunnen jullie ook meehelpen dit avontuur te realiseren. Want ja, het is natuurlijk wel kostbaar om een raceauto te bouwen. Dus het zou heel fijn zijn als jullie mee willen helpen. Want op die manier dan kan het ook echt gebeuren. En ja, ik heb dus nu als werkende auto heb ik alleen mijn daily driver. En dat is deze Mercedes Vito. Kijk, helemaal vol met spullen. En achterin ligt ook nog een fiets. En dat is gewoon een cargo auto. Maar kijk, ik heb pionnetjes neergelegd. Laten we eens even kijken wat je ervan bakt. Autootje. Het is helemaal niks bijzonders. Het is gewoon een 109 CDI. 0 horsepower. Maar we gaan eens even kijken hoe dat is om tussen die pionnen door te gaan. Kijken waar ik nog aan moet oefenen. En waar de volgende auto aan moet voldoen. Er is één pion echt heel dichtbij hier. Ik rij even een stukje naar achter. Oh mijn god, er zit zo weinig ruimte tussen. Oké, daar ga ik. 2. Oh, slalom en terug. Kijk of ik die laatste omgegooid heb. Oh mijn god, ik heb er 3 omgegooid. Dus, oké, slecht. Ik ben trouwens niet helemaal overtuigd of ik nou die pionnen omgooi of dat het gewoon de wind is. Dus dit moeten we nog een keer overdoen in minder winderige omstandigheden. Oké, poging 2. Are you ready? 3, 2, 1. Oh ja, je moet gewoon niet zo breed omheen sturen. Ik vind het als een slang er tussendoor. He died. De camera ging al liggen voordat de auto in de buurt kwam. Dus nog een keer. Poging 3. Ik moet aan een slang. Ik ben een slang. Ja, en deze auto is ook een diesel. 3, 2, 1.
een slang. Denk aan slang. Slangetje. Alles omgegooid. Ik zag het in de achteruitkijkspiegel. Oh. Daarom moet ik een betere auto hebben. Ik heb zo'n groot achterlijf in deze potvis. Ik hou het voor gezien. Nou, conclusie. Deze auto vind ik niet werken. Ligt niet aan de coureur. Ligt aan de auto. Veel te lang, veel te log, veel te potvis. En ik moet echt op zoek gaan naar iets anders. En ondertussen ook trainen. Dus alsjeblieft, volg ons, subscribe ons, help ons, doneer ons. En dan gaan we verder met dit avontuur. Estou a pensar em fazer carro de corrida. Estou a ver fazer um carro de corridas. Achas? Capacete. Acho que...